Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Are you a sushi fan? Origami Sushi Bar. Origami Sushi Bar is a restaurant at the Boulevard of Sea Aquarium Beach. You can enjoy your lunch or dinner at our terrace with beautiful sea views. Come and enjoy the new Caribbean sushi. Origami is offering you all-you-can-eat sushi for only $20, only on Monday and Thursday. Visit the Origami at Mambo Beach Boulevard to give you the best service you deserve. De politie heeft vanochtend bevestigd dat het lichaam van de 72-jarige Armand Griffith is gevonden. Hij ging afgelopen zaterdag wandelen in de Mondi bij Willy Brooders. Er was voor het middaguur nog even contact via de telefoon met zijn vrouw. Daarna is er geen contact meer met hem geweest. De afgelopen dagen hebben veel mensen naar hem gezocht. Vanochtend is dus zijn lichaam gevonden. Wij wensen de familie van Griffith sterkte met dit verlies. Op Curaçao zijn er 2 nieuwe coronabesmettingen bijgekomen. Dat heeft de regering gisteravond bekendgemaakt. 1 geval heeft een link met een eerdere besmetting, de ander staat helemaal los van de andere besmettingen. In totaal zijn er nu 14 besmettingen met het coronavirus geregistreerd op het eiland. Het Vigdis Jonker Mensing College is weer open. Afgelopen weekend werd bekend dat een leerling van groep 7 besmet was geraakt met het coronavirus. Daarom was de school de afgelopen 2 dagen dicht. Voorlopig blijft groep 7 nog dicht. Epidemioloog Izzy Gerstenbloed heeft gisteren laten weten dat er veel contact is geweest in de afgelopen dagen met de directie van de school. Vanmiddag om 5 uur via een webinar wordt er gesproken met alle schoolbesturen van Curaçao. Het gaat vooral over de ontwikkelingen van het coronavirus. Er is veel onzekerheid binnen de onderwijssector op Curaçao en volgens Gerstenbloed moet er vooral veel overlegd worden. De Raad van Advies heeft aan de regering van Curaçao geadviseerd niet akkoord te gaan met het plan voor de oprichting van een Caribische hervormingsentiteit zoals die nu op tafel ligt. Dit zou namelijk verregaande staatkundige veranderingen teweeg brengen en de autonomie van enkele onderdelen van het land Curaçao aantasten, aldus de Raad. Zoals bekend is de Caribische hervormingsentiteit een idee vanuit Den Haag om op die manier te kunnen investeren in Curaçao, Aruba en Sint Maarten voor de komende jaren. De gubere beelden van Rancho de Herberg. Daar hebben honden een slagpartij aangericht onder de aanwezige beesten. Onder meer kippen, kalkoenen, pauwen en andere dieren zijn doodgebeten door de honden. Volgens Rayleigh en Stanley Ignacio van Rancho de Herberg zijn honden de afgelopen tijd veel bezig geweest in de omgeving en hebben ze veel beesten doodgebeten. De 2 willen dat er actie wordt ondernomen. De NH-90-helikopter die op 19 juli in de zee bij Aruba crashte, wordt geborgen. Bij het ongeluk kwamen 2 bemanningsleden om het leven. Volgens het ministerie van Defensie gebeurt de berging waarschijnlijk volgende week al. Eerst was nog onduidelijk of het wel mogelijk was om het toestel te bergen, maar inmiddels blijkt dat het kan. Het benodigde materieel hiervoor is gisteren op Curaçao aangekomen. Volgens Remco Bicentini, tot voor kort bondscoach van het Curaçaose voetbalelftal, moet Guus Hiddink bedanken voor de baan. Dat schrijft Bicentini in een open brief. Hij is boos over de wijze waarop voetbalbond FFK hem heeft behandeld. Maar hij vindt ook dat Hiddink stelling moet nemen tegen die behandeling. Hij vraagt hem als heer van stand om de baan niet aan te nemen. Hiddink liet eerder weten niet te tekenen zolang de bond de situatie met Bicentini niet netjes heeft afgehandeld. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.